Hielke en Sietse. Je kent ze versen worden, de OG-skippers van de Chameleon. Hielke, aangenaam. Ik ben Sietse. We werden uitgenodigd voor verschillende castingsronden, waarbij je dan een scène samen moest spelen. En wij hebben de eerste ronde gedaan en voor ons idee ging dat goed. Maar we kregen wel een afmeldingsbrief van, we moeten verder en jullie zitten niet bij de selectie. Dus op de tweede castingsronde zijn wij nooit geweest. En toen die afgerond was, toen kregen wij de regisseur aan de lijn. En die zei, hey, jullie waren er niet. Waarom niet? Ja, wij hebben een afmeldingsbrief gehad. Dus dan komen we niet. Nou, dat moet een administratieve fout zijn, want jullie staan hoog op de lijst. Willen jullie wel nog graag naar castingsronde 3 komen? En uiteindelijk zijn we dus geselecteerd. Maar als hij niet gebeld had om het nog even te controleren waarom we er niet waren, en dan hadden wij het niet gespeeld. In Chameleon 2 waren wij wat ouder. Hè? Toen waren wij een jaar of 15, 16 en in de eerste waren wij een jaar of 13. Dus dan ben je alweer wat bewuster en je hebt het allemaal een keer meegemaakt. En toen vond ik zelf het coolste om te spelen de vechtscène op het dorpsplein. Want dat voelde een beetje als een actiefilm. Maar ik moet eerlijk zeggen dat we heel veel vaarscènes hebben gedraaid. Ja, en dat vond ik eigenlijk heel cool, want die boot ging gewoon serieus hard. In de tweede film was er een scène waarbij een schippersknecht van de boot afviel en zou verdrinken. En wij kwamen hem natuurlijk redden. En ik als Hielke moest het water induiken om hem op te vissen. En daarvoor hadden ze een hele grote zeecontainer gebouwd met een soort doorzichtig plexiglas raam erin gemaakt. En ik moest daar dus een duikscène spelen. Dus onder mijn blauwe overal had ik een wetsuit aan. En Chris Segers, die speelde de schippersknecht, die liet zich dan zinken. En dan moest ik hem dus opduiken. Dus dat was wel een spectaculaire scène om te spelen.